Welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joet optredens van Anna Linde, tegemoet mijn pianist. We hebben Sipke Visser, we hebben Chanticoor uit Ljouwert, maar we beginnen met de Woody Band. There's a house in New Orleans and they call it the Rising Sun. It's been the ruin of many poor boys and me. Oh God, I'm one. My mother, she was a tailor. She did sew my new blue jeans. My father was a gambling man way down in New Orleans. Now the only thing a gambler needs is a suitcase and a trunk. And the only time that he'll be satisfied is when he's on a drum. Please tell your children not to do what I have done. Spend your lives in sin and misery in the house of the rising sun. I got one foot on the platform and another foot on the train. I'm going back to New Orleans to wear that ball and chain. In New Orleans, and they call it the Rising Sun. It's been a ruin of many a poor boy and me. Oh God, I'm one. Ja, lekker begin. Zo van deze aflevering van Noorderwien. Heerlijk, met de Woody Band. Straks praten we nog een piepel met deze man. Ze gaan aan tour. Ze komen zelfs in Frankrijk uit. Maar daarna ik nog weer in Friesland mijn totaal nieuw repertoire. Nou ja, nee. Al je noemers natuurlijk van Woody Guthrie. We gaan terug met een fantastische singer-songwriter. Je hoort net alleen maar mijn pianist. Anna Linde Drost. In the valley of my dreams, I walk towards a lake. There's a lot of cherry trees and one more step to take before my feet touch the water that wakes me. It's so hard to choose. I think I'd rather stay. Undiscovered places don't know any fears, only beauty
beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. In the valley of my dreams, there's no one else but me. I eat straight from the trees and no one blames me. When I say no, just because I don't want to do everything that's done long before me. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. Undiscovered places don't know any fears, only beauty and peace, only flowers and trees. Undiscovered places don't want to be found, only birds can be loud, there's no space for a crowd. Undiscovered places, I keep them to myself, only beauty and peace, only flowers and trees. Mooi, we zijn te gast te hebben. Anna Linde hier, te gerne met haar pianist natuurlijk. Mooi naar werk, echt te vinden natuurlijk op internet, Spotify, oorlog is wat te beharken. En zodra ze weer mijn materiaal komt, nodig ze ik weer graag uit bij deze. Een minder mooi verhaal, maar het pakt wel weer heel wonderlijk uit, is natuurlijk die verschrikkelijke bron van Ernst Langhout en Jan Switters. En natuurlijk die boerenpleerswetsen in Wen. Dat weer een groot drama, maar daaruit komt wel weer iets moois eigenlijk. Want er wordt een protestiepe jong, al je acties en er komt een benefiet weekend, om het zo maar zo te drukken. De belangrijkste janne daarvan is 20 mei. Is al stief uitverkocht trouwens, omdat een van de meest rommerofte bands van Friesland daar optreden zal. Elke keer denken we, Klaas Land, mooi, dat is de best. Manager van Stravelte. Elke keer, nou is het gebeurd. Ja. En dan is poef, de bizzen wij. Hè? Ja, nee, maar we zeggen elke keer, elke 4 uur ben we er weer. Dus maar elke 4 uur wat gebeuren dus. Ja, maar we nou wel zo, we worden nou wat ouder, we worden straks elke 2 heel hier. Dus, want anders redden we net meer op. Nee, precies. Ja. Ja, ongelooflijk volle reacties op de reunie van Stravelte. Ja, dat ik. Ja, hier met weg verwachten. Ja en nee. Elke keer serieus is het een dikke verrassing. Maar dat we in no time het balwerk weer uitverkeerd zo'n dat hier we echt net tocht. Maar ja, het ben nog 2 bands die te zien, hè. Dus het is net alleen het is oppakken en Human Alert zit er ook bij. Dus dat wordt hier een dik feest. Ja, dus oppakken maar geen bijzit. Dat is de band van Jan Switters. Dat is de band van Jan Switters zelf. Dus die zit ik op het plan. En het is gewoon echt in huwelijk Jan alleen maar hier een zondagpunk. Ken het beter. Ja. Dus het is ja. Er bestaat achter schermen met de organisatie Drok de Waande. Ja. Wat komt er op je oor? Want dit jouwt altijd een protte reactie, emotie echt natuurlijk. Iedereen die wil iets. Hè? Ja. Het op het moment van Tom van der Werf, die stuk orkest van de jongen van Nieuwkervel Concerten. En Bernard, die zit in de band heet Skeffer. Ja, we komen de mannen maar in train komen het zien en we echt zijn van, ja jongens, je moet echt wat gebeuren.
En in no time heel couple bands dit spelen willen. En qua organisatie, ik van het is net te moeilijk, maar het is wel zijn balwerk. Ik zei, jongens, je krijgt alles voor u. Alle faciliteiten krijgen, alle catering krijgen. Ja, hartverwarmend. Dus dat is, ja, 100%. Hoe is het met Ernst en met Jan? Het is goed met Ernst en Marjan. En het is ja, de eerste dagen weer echt verschrikkelijk. En als de komst op het plak daar, het is echt verschrikkelijk, Willem. Want alle LP's van Jan, die lezen daar compleet verbrand. Alle instrumenten, alle mensen die er wennen. Het is net alleen Jan en Ernst, maar er wennen nog meer mensen. Appartementen met voort, Jansin Wenningers voort. Het is echt om te janken. Ja. Ja, We hadden het feest, maar ja, dit is wel het drama natuurlijk. Ja, het is echt het drama. En het is van een week weer en de plaats is nou heel fort. Dus je kan nou gelukkig als maar de verzekering has alles redelijk goed regelen kent. Dus de nieuwe borgerijen die we nou uittekenen en dan hopen ze misschien op het einde van het jaar te herbouwen. Dus Wow. dat zou heel mooi zijn. Dat zou heel snel wezen, Ja. Dus het is ja, een heel avontuur. Maar het is verschrikkelijk. Het is haast niks meer. Nee. Alle songboeken bijvoorbeeld van Ernst, alle gitaren van Jan, de studio is voort. Krijg een drumstel van de opnames van Die the Night van €9.000. Voort. Ja, bedenk het maar. Ja. Het is niks. Dus iedereen, en voor de zaterdag en voor de snede midjes. Ik een heel, dus daar ben we nu ook druk mee bezig. Weekend uit Waikiki. Ernst zelf speelt er, maar Johan Keus. Skeffer speelt er en nog een paar bands. Dus dat is de snede midjes. Ja, en de zaterdag is die is uitverkocht. Ik ben er toch even met die man bij ontoefeningen voor Strawelte. Ja. Is het nog wat dan net? Wie het leuk? Ja. Marga? Ja, absoluut. Ja. Ja, doe had de vrouw even meegenomen. Wie komen even te buurt? Ja. Wie komen gewoon even. Zaterdag aan jongens praten, zei jij dat in Friesland, Ja, dus ja, dan had de zei vrouw jij. even mee, dat Ja. vind ik mooi. Ja, serieus, de man stien er. En het wie echt binnen een seconde viewer spotten draw. En het is even wat strammer, maar wie wat bandleden die met uit Boeteland wij komen, maar die komen over weekend even oer om even extra te oefenen. Dus dat is, dat shot er al heel goed uit. En er komt een extra concert. Ja, daar komt ik nog een extra concert. Een soort van try-out is het wat, hè? Ja, want wat ik zei is van de meesten van het Boeteland komen. Dus we gaan middags nog even de set nog eens even een keer oefenen. En Jannes dan geven we ervan. En dat is de voorverkoop begint menje. 10 uur. En dat is in Neushoorn in Ljouwert. Voor alle mensen die in snits net te plak komen. Dan gaan ze dan nog een keer de kans om Strawelte nog een keer te zien. Ja. Dus het is, ja, Net stenen maar erheen. net stinnen. Maar hennen en vol is vol. En dan verder komt er niks meer. De eerste 2 hele jaar weg. Dus mooi. Ik ben heel benieuwd. Klaas en vrouw, leuk even te jongens praten. Zei jij dat op zaterdag? Een traditie in Friesland, hè? Ja, zei jij dat. Volgende keer krijg je een advocaatje erbij. Ja. Oké, mooi. 20 mei nogmaals, het grote benefiet, maar dat is dus Steve uitverkocht. De dijs ervoor een extra concert voor Strawelte, een soort van try-out in Neushoorn. Nogmaals, komende menje zult daar de verkeer van losgaan. En wil je hem ernstig of jou nog stiepje, dat kan nog via internet. Dus de kist gewoon nog los van het concert nog een paar zitten on ja. Zo simpel leidt het. En we hopen dat het net weg gebeurt en dat die borgerij er weer gauw stiert. Dat zou heel mooi wezen. We gaan terug met live muziek van de man die ik al hier net in de studio jongen ha, maar helemaal waarom is. Ik had toen Sipke Visser. Dream of a new day. You can go talk to God, but I know what He would say. Down my fallen son, you don't need to try.
You know what you did, my boy, and you know, yeah, you know why. Go on weeping onto your mother's lap. You know what you did, my son. You can never, oh, never go back. Dark is my companion. In a shallow grave I sleep, where we doze off to the unknown. Yeah, the unknown deep. Absoluut piekenvel. 3 muzikanten. En dan dit resultaat. We krijgen straks nog een noemen trouwens. Dit is Sipke Visser. Stel even voor, waar is mijn naam, Sipke? Kijk je links van mij Bas Kleine? Een van de beste moelharpspelers die we ooit horen in Nederland. Zet ik hem er even bij. Ja, klopt. Zeker. Een goede vriend van mij. En aan de rechterkant heb ik Mark Bos. Een goede vriend van mij. En een geweldige gitarist. Ik ben blij dat er weer best. Jaren verleden had ik eens een keer de gast gehad. Toen dacht ik al, die jongen had een talent. En ik een muziekmeidje. Het is een stietje stilwest. En nou best er weer, hè? Ja, klopt. Ja. Eigenlijk is wel te lang voor het West, ja? Want het had me altijd wel wat kriebelen. Ik denk van, ik maak terug, ik maak iets doen. En ik maak het toen, of ik wie toen bezig met muziek in de studio. En ik denk, dat is net. En ik wil mijn eigen ding doen. Ik wil werk een goed gevoel bij haar. Dat ben ik in doen. Had ik een nummer opnam in de studio. En toen jaren Mark dat. En toen kregen we contact met elkaar. Nou ja, en daaruit is dit ontstaan. Dat eigen nummers schreeuwen en ik wil covers natuurlijk, maar over het algemeen eigen nummers en gewoon dezelfde feel in de muziek gaan. Kijk, spelers, waar gaat het toe? Wat is het verhaal ervan? Nou, het is eigenlijk, ja, het heet No Saints Around. Dat betekent dat gewoon van, ja, op dat moment ben er geen heiligen in de buurt. En het gaat eigenlijk gewoon over een jongen die weet dat er verlen is. Dit komt net meer goed, maar je probeert het toch. Maar ja, elke keer komt het weer naar boven. En van, ja, nee, het helpt niet, het maakt niet, het was dorst. Het gaat verkeerd. Dus ja. Maar dan gaat het goed en daar ben ik heel blij mee. Wat is dit een gelegenheidstrio of wat binnen de plan? De plan ben ik groot. We hier normaal gesproken dan had ik nog een bassist erbij. Die ik er jammer genoeg net bij. Neem de volgende keer met mij. Ja, dat was zeker. En we hebben vooruit zegt hebben we 12 optredens nog staan. We hebben een huiskamerconcert op volgens mij 26 mei. En we hebben 24 juni hebben we de Bad Billy Blue Festival. We zoeken eerst naar Brabo. Op een countryfestival spelen. Dat die helaas net trouw. Dat komt nog wel. En verder, we proberen eigenlijk wat in de omkrieten wat liedse tjerkjes te pakken. Of liedse samenstelling, wat 100 man of zo. En gewoon zo'n soort muziek spelen. Dat ze genieten kennen en luisteren kennen. Lekker man. Ja, dank je. Ik neem even Bas, hoe is het bij jou, jongen? Ja, best genoeg. Nou, we kennen hier van een heel soort bands, onder andere van Living Blues, maar dit is weer even nee. Wat tost, dit vind ik wel leuk. Ja, nou, ik had Sipke al jaren weer niet gezien. En we hebben destijds enorm leuk gespeeld altijd. En Sipke is een puur talent. Hij is heel rauw.
heeft een fantastische stem. Ja. En het is gewoon genot om met hem te spelen. Dus we dachten, we gaan er nog weer een keertje voor. Let's go for it. Ja, absoluut. Ja. Goed, speel je. Stiekem al wat plannen, opnames, cd's of eerst maar eens lekker spelen met z'n allen, noemen, schreeuwen. Nou ja, op dit moment hebben we 2 live nummers. Die heb ik nog steeds maar live opname. Hij komt een beetje viel aan van oké, had wij dus dit bij wij. Het is net mixed of wat dan maar ook. En er zit 1 nummer bij, ja die heb ik wel opname echt. Alles repertoire, bla bla. Maar we zijn bezig met een album. Voornamelijk eigen muziek al. Kijk man, Ja, dank je. mooi dat is het best. Dank je. Ik ben het mooi. Ja, gewoon wegkomen met al je nieuw materiaal en geven die volging. Ja, ik is nog weer een noemer ervan. De eerste wie een eigen noemer. Dit is een beetje een bewerken cover of zo. Ja, dit is een bewerken cover. Ja. Ik ben altijd groot fan geweest van Johnny Cash. Een beetje een idoolachtig iets. En ja, je had altijd één nummer dat speelt me altijd wel aan. God's Gonna Cut You Down. En daar hebben we eigenlijk met z'n 3 en 4 een eigen soort versie van maken. Ja, Lekker spelen. dank u wel. Mooi dat is het best. Nogmaals, mijn trein binnen. Joetis Sipke Visser hier live in Noorwegen. Run on for a long time. Run on for a long time. Sooner or later, it's gotta cut you down. Until that midnight rider, till that long time liar, till the rambler, the gambler, the backbiter. My goodness gracious, let me tell you the news. My head's been whipped to midnight dew, and I've been down, bending knees, talking to the man from Galilee. Well, he spoke to me with a voice so sweet. I thought I heard the shuffle of the angels' feet. He called my name, my heart stood still. He said, John, go to my will. Throw me a rock at your feet, working in the dark against a billow man. Sure it's dark, with black and white. It's done in the dark, will be brought to the light when you can run on for a long time. Run on when you can run on for a long time. Run on when you can run on for a long time. Run on when you can run on for a long time. Run on for a long, long time.
Mooi om Sipke Visser weer eens in de studio te treffen. Zeker bij zijn beide muzikale maten. Groot talent, dus inderdaad een omperie niks meer van hem jet. Mooi dat hij weer opdoet met prachtig mooie, wat Americana-achtige muziek. Volgende muziek is van een totale orde. Het is van het Louter Shanty-koor en dat met duidelijk wijze die jongens Shanties. Liet je bij me jaren! Mooi dat hem er binnen. Hoe lang zit je op met het koor? 15 jaar. Wow. Ja, En gaat het om de Shanties of om de gezelligheid? de gezelligheid, tweede helft. En jongen natuurlijk. Ja, prachtig. Ja. Ja, wat voor nummers zong je maar eigenlijk? Bent al je covers? Nou, het zijn meer al hier C-songs. Ja, hè? Ja. En wat speelt voor de bejaarden, de horen speelt er tussen. Beetje gezellig was je toch? Ja, maar daar gaat het toch om? Ja, daarom. Ja. Het is lekker ontspanning mogelijk ander. Ja, mooi, hè? Ben je ook zelf wel eens op zee geweest of niet? Ik heb zelf 1,5 jaar gevaren Oké. Waar ben je heen geweest? als machinist. Ik heb Finland, Engeland, Schotland, Ierland, noem maar op, al die plekken hier in Europa gevaren. Ja, en wat ben je? Stuurman of machinist of wat? Maar eerst was ik derde machinist en later tweede machinist. Dus ik heb met dit koor heel wat te maken, want dat is ontstaan uit de zeegeschiedenis. Ja, nee, daarom de Shanties. Hè? Ja, daar is. Ja. Gezelligheid of wat jongen? Wat is voor jou de reden geweest om je lid van te worden? Van het jongen. En de rest komt erachteraan. En volle borst? Altijd. Ja, hè? Jazeker. Ja. Is jongen jou al lang of net? Of komt dat een beetje tot het koor? Bij dit koor nog net zo lang. Nee, mijn jongen is wel een mooie hobby. Mooi man. Ian dame. Zorg ik, je hebt 2 dames hier. Ja. Stel je jezelf even voor. Ik ben Anneke. Ja. En Roelie. waar wie er voor je het eerst bij? Ik, denk ik. Ja, ik was het eerst. Zit je hem in een hok vol kerels dus? Ja, zeker. Maar ontzettend gezellig. Ja, dat gaat het toch. Ja. Gek met de Shanties? Ja, onder andere. En de gezelligheid. En optreden. Gezelligheid en optredens. Ja, leuk. Leuk. Ik ga even naar Piet, want Piet is dirigent. Is een beetje makkelijke groepen. Nou, sommigen moet ik maar sommigen wel eens in de plak zetten. Ja, wel. Beetje discipline. Een beetje discipline maar erin. Ja. Je bent hier al even, hè? Wij bestaan 22 hier. Dus we zitten in het 23e hier. Hoe lang zit je erbij? Ik denk 21 hier. Ja. Dus vrij vol vanaf het begin dus. Ja, vrijwel vanaf. Ja, en toen was ik nog een jong kerel natuurlijk. Hè. Dus, Ben wel jij nog, hè? ja, zeker. Zo vielen we dan wel. Het zou maar eens maar rekenen. Wat kenmerkt dit koor? Nou, de gezelligheid die hebben ze krekkeloor natuurlijk. Die tweede helft is voor ons heel belangrijk. En wij mij verschrikkelijk graag jongen met z'n allen. En dan net alleen nog eenstemmig, maar vooral 2, 3. Sommige liedjes zelfs 4-stemmig. Nou, dus technisch wel pittig. Ja, zeker. Zeker. Dat wil ik flink oefenen. Ja. Dat is echt, we beginnen met jou wachten. En we zetten echt rood dat jou wat zien. En dan zongen we echt. Dan ben we echt met je nummers bezig. En we hier deze 2 liedjes die we nou, die Friese liedjes, zijn van nou, dit mag toch eens een keer op een Friese omroep, maar we dat een keer jongen kennen. Nou, en je hebt ze nou ook doen, dames en heren, want ik ga ze hier gewoon in de studio. Het Louter Shanty koor, net in het Liefwaders, maar gewoon in het Fries, live in Noorderwien.
Het Louter Shelterkoor. Tof om ze hier weer even in de studio te hebben. En dat met zoveel mensen. Die hebben intussen al in de hoes gestuurd. Het bloedt 2 uur. En dat is de pianist Hans. En Anna Linde, die we vaker de gast hebben. Ze had een single uit trouwens. En er komt weg van alles uit. Ik denk reden genoeg om haar weer eens even nu te nodigen. Heel Fries, heel Grazers inmiddels of net? Hoe zit het eigenlijk? Nou ja, ik identificeer mezelf nog wel als Groninger hoor, Willem. Maar ik moet zeggen, ik voel me ook verschrikkelijk op mijn gemak hier in Friesland. Ja, maar daar is de Paak en Beppe, toch? Die had ik, ja. Die had ik. Hoe is het? Het gaat hartstikke goed met mij. Ja, ik voelde me vandaag stralend. Ik dacht, ik trek maar een pak met glitters aan. Dus ik voel me zoals dat ik eruit zie, ja. Had je een single uit, Smiling at You, die is straks nog live dan. Wie het werd tijd voor een nieuwe release? Hoe zit het eigenlijk? Ja, nou ja, ik had gewoon een nummer geschreven en daar werd ik zo vrolijk van. Ik dacht, die moet ik gewoon zo snel mogelijk uitbrengen. En dat is Smiling at You geworden. Maar ja, er ligt nu ook nog zoveel op de plank om zo meteen te gaan uitbrengen. Dus ja, dan moet je een beetje doorgaan, hè? Wat is het verhaal van het nummer? Het verhaal van het nummer is eigenlijk dat ik op een regenachtige dag over straat liep in de stad. En het begon te regenen en iedereen om mij heen had opeens een verschrikkelijke haast. En iedereen keek super moeilijk. Terwijl ik gewoon lekker van mijn werk naar huis aan het wandelen was. En ik had geen haast en ik dacht, ik kan straks zo onder de douche stappen, droge kleren aan. Dus ik moest eigenlijk best wel erg lachen om die mensen om mij heen die steeds chagrijniger en gefrustreerder werden. En ik dacht, daar moet ik wat mee. En ik ging gewoon naar vreemde mensen die ik nog nooit had gezien, ging ik gewoon een glimlach geven. En ik zag die mensen kijken van, wat doet ze nou? En daar heb ik eigenlijk het liedje op gebaseerd. Gewoon eens een keer glimlachen naar iemand die je niet kent op straat. En dat kan je zoveel brengen. Hoop ik een beetje mighty. Dat ben zwaar op dat trouwens. Tof dat ze best trouwens ook die pianist. We hadden jij er in het programma ook al even, Sjoerd. Wat binnen de plan eigenlijk? Had je al een concrete plan? Het eerstvolgende plan op muziekgebied is eigenlijk het uitbrengen van mijn nieuwe single. Daar kan ik nog niet heel veel over vertellen. Behalve dat het een Nederlandstalig nummer gaat worden. Waarom? Ja, omdat dat bij dit nummer voelde dat goed. Ik vertel een bepaald verhaal. Het is een heel poëtisch nummer dat ook heel dicht bij mezelf komt. En daar wordt een bepaald verhaal in verteld. En dat kan ik mezelf heel mooi uitdrukken in het Nederlands. Dus ja, ik dacht, waarom niet? Het kan gewoon. Goed. En de orennummers ben voornamelijk nog in het Engels. We hadden er al een wat veert. We krijgen het wet hier. Want ze is live, net alleen, maar meisje bij een in de studio. Dus Anna Linde, live in Noordwien.
the trees. There was a time you used to listen closer to me, as close as the air is to the sea. So close I could feel you breathe. How we got here, I'd say quietly as those same trees grew to shade, one day at a time and further away, further and further, further away. Now my hands are two empty cups. Maybe I was asking for a little too much to keep the newness from wearing up. For every star, there's gonna be a star. You're leaving now through the hole of an argument. I guess for a while you've been looking for the exit. Slam the door so hard I still hear rattling spoons. The sound of silence rings in every room. The last dog left me make a rainbow of tears. Turn everything blurry, I can see a thing from here. And I tried so hard to make myself clear. Life can't help but interfere. You used to lean in like I was whispering, any excuse to get near again. I still miss the way you lean in. What happened between now and then? And my hands are two empty cups. Maybe I was asking for a little too much to keep the newness from wearing off. For every star, there's gonna be a star. I was always a sucker for your wrist and my cheek. There was a time when I was your everything, and I tried so hard to make myself clear. Somehow life interfered, and my hands are two empty cups. Maybe I was asking for a little too much to keep the newness from wearing off. For every star, there's gonna be a star. And my hands are two empty cups. Maybe I was asking for a little too much to keep the newness from wearing off. For every star, there's gonna be a star. Blushes on me, coloring my cheeks red. My teeth are shining bright as I wear my smile. Love shimmers in my eyes. Every wink is fearless, 'cause I know what I feel is the truth. No hesitation, I can smile at you. All day long I smile and let them wonder why. There's no more pretty face than the one that always smiles. There's not enough reasons to tell me to stop, 'cause love is the truth. I'm smiling at you. The moment that my heart jumps out of my chest and my stomach's full of butterflies, that feeling never lies. And you may look away, I know that you're shy, but
reason to hide your eyes, no hesitation. You can smile at me. All day long I smile and let them wonder why there's no more pretty face than the one that always smiles. There's not enough reasons to tell me to stop, 'cause love is the truth. I'm smiling at you. All day long I smile and let them wonder why there's no more pretty face than the one that always smiles. There's not enough reasons to tell me to stop, 'cause love is the truth and it's so easy to do. I'm smiling at you. Groot talent. Mooi om ze weer in de studio te hebben. Anna Linde. Sjoo vrolijk in op internet. Zit voor al je muziek wel clips. En ik op de streamingtjenesten dus bij deze. En ik hoop ze gauw weer te treffen in de studio. Ik ga even naar de volgende band. Sjoo, dit is Ad. Dat is Jan. Dat is Piet. Dat is Gerard. En dat is Tseert. En met z'n allen is het de Woody Band. Ze gaan weer on tour, om het maar eens even uit te drukken. En ze gaan naar je repertoire. En dan jou ik ze graag een podium. Gerard, wat zei eerst? Hè? Je hebt een nieuwe samenling van lieden bij elkaar. Ja, we hadden de Orden natuurlijk nog. En Woody had een heel soort skreun. Maar we hadden ook wel heel veel nieuwe. Woody Guthrie, hè? Woody Guthrie, ja. We hadden Woody Lives, hè. En dat is tegelijk de naam van die stoer. Wij gaan naar Frankrijk, naar Normandië namelijk. Maar een vriend van mij die daar van alles organiseert. En dan, we hebben dit met 3 optredens staan. En we hopen dat er nog 2 treien bij komen. Dus dan gaan we begin augustus, eerst 2 weken van augustus, gaan we naar Normandië. Dus. Piet, Woody in het Frans, wat zou dat wat wijzen? Ja, dat zal wel weten, ja. Mijn Frans is niet al te best. Nee, die lief anders is beter. Ja, inderdaad, ja. Daar moet wel een tolk bij dan. Maar een leuk reisje, man. Ja, dat is leuk natuurlijk, ja. Je komt niet zomaar even in het buitenland. Nee. Nou ja, Normandië is een mooie streek, ik nog. Dat is het zeker, ja. Ja. Repertoire, hoe gaat het? Iedereen die bij de ideeën komt, of ga je met z'n allen zitten om te bepalen wat je bespieling in? Nou, dat komt van alle kanten, ja. En dan op een gegeven moment dan, was de groep daar wat van maken. Maar ben ik al je favoriete nummers dan? Ja, we zoeken wel nummers uit die we natuurlijk leuk vinden om te doen. Ja. Dat is logisch. Nou ja, dat lijkt me een heel proces. Elke keer weer uit, zie je wat gist wel, wat gist net spelen. Ja, dat is ook zo. Maar we hebben vanmorgen repeteerd en toen hebben we wat nieuwe nummers op het repertoire. En dan krijgen we weer hele mooie ideeën. En dan zei het Art weer wat, dan zei het Jan weer wat, zei Piet weer wat, zei Tjeerd weer wat. En dan, ja, dan komen wij er wel uit. Dus ja, het is wel heel nieuwsgierig. En het is heel geweldig werkje met deze mensen. Ja, heerlijk. Het zeer te werken bij een heel product, meestal altijd gear. Ine Stemmer, ja, maar dit lijkt het mij gewoon een heel leuk zeilschip. Ja, het is vreselijk leuk om te doen. Vooral omdat al die lieden van Woody Guthrie met de gek om te doen. Dus wij hebben eigenlijk Kill Your Darlings is het dan. Van er is te vol om al die te doen. Dus wij hebben een, wij kennen alle kanten uit. En dan is het heerlijk om met deze 4 man dat te mind zien. Maar die partij nog helemaal uit? Zie je bijvoorbeeld met de bas, per nummers van de speel, is dan zitten van YouTube of zit het op papier? Nou, daar heb ik YouTube net echt van nodig. Nee, hè? Zijn eigen wees ben ik er nogal. Goed zo. Ja, daar hou ik wel van. Ja, nee, ik ben leren dit, Woody zien leren binnen hoe het algemeen vrij eenvoudig van structuur, van hoe ze in elkaar zitten. En als bassist, en dat zal de jongens maar mee eens wezen, ik op gitaar, op mandoline, veel die nummers heel snel om. En op die manier maken ze en in het repeteerproces voegen we dat in elkaar. En ja, dat gaat al heel gauw gaat dat makkelijk, zeg maar. Ja. En dat weer natuurlijk zo. Woody hier, die had honderden nummers kunnen, maar hij hier maar 20 melodieën. Dus hij dat breidde er al je wat in elkaar, een leende van die wat enzovoort. Dus soms begin vanmorgen iets zei Tjeerd van, hey, dat nummer komt me bekend voor. En ja, dat klopt wel, want dat is een melodie van een oor en dat had er als Jedderbroek. Dat is een beetje de heilige graal dus. Ja, de heilige graal. Ja, zeg maar, ja, wij zijn de ridders van de ronde Woody-tafel. Normandië en daarna Friesland, toch?
Ja, we gaan straks weer in Friesland. 1 oktober 4. Dat weet ik, zou je te halen. En, de rest wordt nog wel publiceerd. De rest, dat is wel goed, ja. We zijn nog maar heel veel dingen bezig. Hoe ben je met het beste te volgen of te lezen op internet? Ja, op Facebook. Ja, dat hoor je met het meest bij? Ja, dat hoort het meest bij. Nou, top dat je hem er binnen met signaal. Doet mij altijd een product plezier in ieder geval. De Woody Band live in Noorderwien. The crops are all in and the peaches are rotten. Oranges are piled in their creosote done. They're flying them back to the Mexican border to pay all your money to wait back again. Father's own father, he waited at the river. He took all the money he made in his life. Brothers and sisters all work on the fruit trees. They load up those trucks till they lay down and die. Goodbye, Juan, goodbye, Rosalita. Adios, mis amigos, Jesus y Maria. You won't have a name when you ride a big airplane. All they will call you will be deported. Some are illegal and others unwanted. When our contract is out, we'll have to move on. 600 miles from the Mexican border, they chase us like outlaws, like rustlers, like thieves. We died in your hills and we died in your valleys. Died in your bushes as well on your plains. To rot like dry leaves and to die on the topsoil and be called by no name except deported. Goodbye, Juan, goodbye, Rosalita. Adios, mis amigos, Jesus y Maria. You won't have a name when you ride a big airplane. All they will call you will be deported. Sky plane caught fire over Los Gatos Canyon. A fireball of lightning, it shook all our hills. Who are these friends, all scattered like dry leaves? The radio man says they are just deportees. Is this the best way we can grow our good orchards? Is this the best way we can grow our good fruits? To rot like dry leaves and to die on the topsoil and be called by no name except deportee. Goodbye, Juan, goodbye, Rosalita. Adios, mis amigos, Jesus y Maria. You won't have a name when you ride a big airplane. All they will call you will be deported. Goodbye, Juan, goodbye, Rosalita. Adios, mis amigos, Jesus y Maria. You won't have a name when you ride a big airplane. All they will call you will be deported. All they will call you will be deported. Bloedfantastisch. De man hier in de studio. In de Noorderwien studio. De Woody Band. Ik denk dat ze het bij elkaar optelt. Als je meer dan 200 jaar om muziekervaring al had. Ze gaan nog een nummer. We zijn er nog net. Maar in ieder geval bedankt voor het zien. En ik het harken naar dit programma. Nee, wie ben er gewoon weer. Show hoor eens even op www.youtube.com/Noorderwien. Staat alles op. Dit wie Noorderwien. En de Woody Band. There are more pretty girls than one. More pretty girls than one. Every town I ramble round, there are more pretty girls than one. Look out across
and see the train roll by. The train rolls by with a woman I love, so I hang my head and cry. There are more pretty girls than one, more pretty girls than one. Every town I ramble round, there are more pretty girls than one. Look out across the sea and see the breakers swell. So many a love has been passed away, no human tongue can tell. There are more pretty girls than one, more pretty girls than one. Every town I ramble round, there are more pretty girls than one. There are more pretty girls than one, more pretty girls than one. Every town I ramble round, there are more pretty girls than one.